Een hele goede dag. Mijn naam is José van Colascore. Vandaag les 1. We gaan de awasa doen. Nou, 3 verschillende dingen. Bij de awasa heb je de dodoi, de boliwata en het dansen. We noemen stampen. 1 keer. 1, 2, 3, 4. Nou, oké. 1, 2, 3. Dat is het van de dodoi. Gaan we naar de boliwata. 1, 2, 3. Vervolgens naar het stampen. De cho-cho gaan we vandaag doen. Je hebt verschillende stijlen, maar vandaag gaan we alleen de cho-cho doen. Die gaat zo. Oké? Vanuit de dodo. Oké. Nog een keer. Nou, je merkt, we beginnen altijd met links. Nou, de cho-cho gaan we een beetje uitbreiden. We doen 4 keer voor, 4 keer naar rechts, 4 keer weer naar het midden, 4 keer links, terug naar het midden en dan stoppen. Vanuit de dodoi. Terug naar achteren en dan kom je weer terug naar de dodoi. Nog een keer. Dat is het voor vandaag. Dankjewel voor het kijken en we zien elkaar de volgende keer.